koopt de grond. Dan is het de bedoeling, we verkopen het als tuingrond, dat je de grond ook gaat gebruiken als tuin. Dus wilt u daar uw woning een stuk op uitbouwen, dan mag dat dus niet zomaar. Waar bestaan die kostenkopen nou precies uit? Die bestaan uit twee componenten. Dus ik wil u vanavond meenemen in ieder geval wat de wet en wat de rechtspraak ons meegeeft over de verjaringen. Als wij hebben gezien aan de hand van de luchtfoto's door de wijk lopen, dat er sprake is van grondgebruik van de gemeente, dan ontvangt u van ons een brief met daarin uw specifieke situatie. Dus ook nou, wat Janneke net al zei, met een luchtfoto, de kadastrale grenzen daarop, zodat u ook kunt zien wat uw situatie is. Als u een vraag heeft, steek dan uw hand op, dan komt u gewoon even langs. Als je besluit om grond te verhuren, mag je dan na verloop van tijd of na een jaar bijvoorbeeld dat je gekomen bent? Op het moment dat we die grond niet in eigendom kwijt willen, ja, dan zeggen we na een jaar waarschijnlijk nog steeds nee, we willen het niet aan u verkopen. Maar in dit geval de grond verkocht kan worden, maar u zegt we willen toch liever eerst huren. Om wat voor reden dan ook. Dat maken we ook wel eens mee als mensen bijvoorbeeld hun huis gaan verkopen. Dat ze zeggen, nou ik wil het nu regelen. Maar de volgende eigenaar wil het misschien wel kopen. Ja, dan, als het dan verkocht kan worden, dan kan dat zeker.